dansten en we dansten en we dansten in het rond. En we stopten chocoladecake in onze mond. Het is feest in het Spottikool. Met muziek en slagroomtaart. Het is feest in het Spottikool. Want Aske Poester verjaart. Hyper de piep, hoera! Hyper de piep, hoera! Nog eentje, hyper de piep, hoera! Oh, dat was een leuk feestje, hè? Ja, dat was superleuk. Ja, heeft u nog leuke cadeautjes gekregen? Nou, ik heb wel een aantal cadeautjes gekregen die ik ontzettend leuk vond. Oh, vertel. Ja, ik heb een aantal emmers gekregen en dan wat sopdoekjes erbij, zodat ik mijn hele kasteel weer schoon kan maken. Hé, zijn dat leuke cadeautjes? Dat zijn ontzettend leuke cadeautjes, want ik hou van schoonmaken. Oh. Iedereen houdt toch van schoonmaken? Ja. Nou, wie houdt er niet van schoonmaken? Nou, echt waar, we zijn er net gespeeld. Er is zoveel te doen, ik doe het graag. Is dat mooi zeg? Is dat van jou? Oh, ik wil ook wel zo doen. Echt waar? Echt hoor, het lijkt me prachtig. Ja, moet je voor de verjaardag vragen dan. Kun je daar ook mee schoonmaken? Nee hè, volgens mij niet. Oh, dat is toch niet. Ja, gaat die nog op. Ik ben wel benieuwd of er van jullie wel eens iemand meehelpt thuis met schoonmaken. Ja, onze vingers Wat komen. speelt, hè? Oh, jullie hebben denk ik hele blije ouders. Deze kant niet zo. In het bos van ik gelukkig, in mijn prachtige kasteel. Het is misschien wel groot, maar ach, ik moet toch graag en veel. Wel ja, werken is gezond, als prinses doe ik niet anders. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat, dat is waar het om gaat. Want er is zoveel te doen, ik doe het graag. In het bos, op het zachte groene bos, in het sprookjesbos vandaag. Wil je nog iets zeggen? Wat wil je zeggen dan? Oh, echt waar? Wat een mooie naam. Ja, Leuk. Ik wil even zeggen voor de mama heen. oh, dit is Dat is belangrijk. Zeg maar nou. Ja, leuk hoor. ja, precies. Er is zoveel te doen en ik doe het graag. In het bos, op het zachte groene bos, in het sprookjesbos vandaag. In het sprookjesbos vandaag. Hatsé! Applaus voor Prinses Poester! Ja, dat is wel een leuk feestje hoor. Oh, het was wel fantastisch. Ja, iedereen had het echt naar zijn zin. Ja, gelukkig wel Ja, we hoor. hebben lekker gegeten, we hebben lekker nog buiten gespeeld. Oh, dat is Nou, waar, heel ja. lekker weer, Toen ik lekker aan het schoonmaken was, hebben jullie allemaal buiten Ja, gespeeld. zeker. Ja, Roodkapje die was nog aan het vliegen. Toch? Oh, dat klopt. Ja, leuk Ja? is dat, hè? Oh, wow. Kunnen jullie gelijk met ons meevliegen? We gaan nu gewoon vliegen. Ja, dat heb ik besloten. Oh, ja, oké. Ik geef je hier een vlieger. Zie je hem? Alsjeblieft. Daar gaan we. De zon schijnt. Nee, dat is niet waar. De wind waait Ja, dat wel, ja. Tijd is om te vliegen hier in het Sprookjesbos. Ik ben er klaar voor. Eerst wachten. Ja, dat is goed. En dan ga je rennen. Ja. En dan ga ik hier staan, roep ja, en dan laat jij de vlieger op. Laat ik dat vliegen. Ja, precies. Zullen we dat afspreken? Oké, dan controleer ik even de wind. Dan controleert u even de wind. Waar is die? Nou, ik denk dat hij al naar boven kan. Laat maar gaan. Ja. Ogen, ogen, kijk nou wat bijzonder. Wind zo mooie ronde blaast de ogen en ogen en ogen. Ogen en ogen. Laat je niet zakken. Oh, pas op, laat niet zakken. Hij gaat ogen en is voor niemand meer pakken. Als je moet, ja. Ik heb het even gevraagd, maar we zien helemaal geen vliegen. Nee, maar dat komt omdat hij onzichtbaar is. Oh! Zet er gewoon als op. Oh, shit, wat is dat? Kijk eens. Wat is dat? Oh, daar. Een vliegtuig. Nee. Draadje? Nee, het is aan het draadje. Dus wat het dan is, ja, dat snap je. Het vliegen is die van Roodkapje. En dan wat bijzonder, de wind zo mooi en rond de blazen hoger en hoger
niet zakken. Pas op voor al die takken. Hij gaat hoger en hoger en hoger en hoger. Het is voor niemand in te pakken. Oh, graag weer. Hij gaat vandoor. Oh jee. Oh jee. Ja. Dat is Nou, leuk, hè? dat is leuk. Ik ben wel benieuwd. Wie van jullie heeft de vlieger ook gezien? Ja, hè? Oh, jij Heb ook. je gezien wat voor kleur hij was? Nee, heb jij het ik gezien? wel. Welke kleur had hij? Volgens mij was het roze, hè? Heb jij dat gezien? Had ik ook gezien. Roze vliegen was het. Maar prinses Azepoet, als u in het sprookjesbos gaat vliegen, dan komt hij toch tussen de takken. Oh, ja, dat Dat is toch niet klopt goed? wel. Dat is toch een ramp? Wat doen we dan aan? Ja, dan moet je iemand vragen die ons kan helpen om hem eruit te halen. Wie zou ons nou kunnen helpen? Ik weet het niet. Wie denk je? Fakir Het is niet de natuurlijk. Fakir. Ja, Fakir stappen. Stampen, stampen, stampen. 3 keer moet je stampen. Stampen, stampen, stampen. En Fakir komt meteen. Die heeft vaak een oplossing. Helpt bij alle rampen. Stampen, stampen, stampen. Dat scheelt weer een probleem. Heel goed, stap er nog maar heel erg Heel hard is het aan trappen. Dat kan ook als je dit of als je staat. Je een vriendje. Of je zoekt een geit. Oh, maar dan weet je één ding helemaal zeker. Stampen helpt altijd. Stampen maar, stampen maar, stampen allemaal. Stampen maar, maak maar welke maal. Stampen, stampen, stampen. 3 keer moet je stampen. Stampen, stampen, stampen. De Fakir komt meteen. Die heeft vaak een oplossing. Helpt bij alle rampen. Stampen, stampen, stampen. Dat scheelt weer een probleem. Stampen, stampen, stampen. Dat scheelt weer een probleem. Yeah, applaus! Wat goed. Oh, dat hebben jullie goed meegestaan. Fakir, wacht even. Fakir, stop. Nee, Fakir, niet terug. U hoeft niet te komen. Er is helemaal geen ramp. Oh, zat hij bijna zelf vast tussen de bomen. Ja, precies. Dat lijkt me Nee. Ja. Nee, we hebben natuurlijk een feestje, hè. Ja, dat is klopt. helemaal geen ramp. Vinden jullie het ook een feest? Ja! Zouden jullie graag nog mee willen zingen? En mee willen dansen? U niet, mevrouw. Ja, kom lekker naar voren allemaal. Dan gaan we sprookjesboom zingen. Ja. Hij hoort sprookjesverhalen. En die kan hij herhalen. Zijn verhalen gaan erin als koek. Hoor. Hij is als een sprookjesboek. Er was eens een sprookjesboom. Een hele grote sprookjesboom. Er was eens een sprookjesboom. In het sprookjesbos. Hij vertelt over Fakir en ezeltjestrekje. over Een klein duimpje en lang nek. je hoort verhalen over de leuk. Hij vertelt ze met veel succes. En soms gaan ze over het fietsen. Er was eens een hele grote. Er was eens een in het sprookjesbos. Nou, ze moeten er nog een beetje aan wennen volgens Ja, mij. dat klopt. Zullen we dan eerst eventjes de armen in de lucht doen en gaan zwaaien? Er was eens een sprookjesboom, een hele grote sprookjesboom. Er was eens een sprookjesboom, in het sprookjesbos. Zo, dat gaat goed, hè? Ja, maar wat ik nu zie gebeuren is dat ze eigenlijk vergeten mee te Ja, zingen. maar dan gaan we dat toch nog een keer doen en dan heel hard zingen, oké? Zingen jullie mee? Er was eens een hele grote. Ja, er was eens een in het sprookjesbos. Dat gaat goed, hè? Ja, dat klopt. Alleen die ouders doen helemaal niet mee. Nee, hoor. volgens mij hebben die geen zin. Oh nee, maar misschien kunnen ze wel klappen. Ja! Er was eens een sprookjesboom, een hele grote sprookjesboom. Er was eens een sprookjesboom, in het sprookjesbos. Nou, laten we er dan nog één groot feest van maken en met z'n allen heel hoog gaan springen. Er was eens een sprookjesboom, een hele grote sprookjesboom. Er was eens een sprookjesboom, in het sprookjesbos. Zing maar mee!
verwijzing naar jou, dus dan krijg je applaus.